ken je muziekfeest op het plein? Ken je dat? Ja, dat ken ik. Ja, dat klinkt net heel enthousiast. Dat is niet, nee, dat is kijk, als je bij mij begint over Ramses Shaffi bijvoorbeeld, dan gaat mijn hart open. Ik vind dat prachtig om te horen, Nederlandstalige muziek. En daar zit nog heel veel omheen. Kaminijs, want het muziekfeest op het plein vanavond, het Ros komt naar jou. Ja. Ramses Shaffi komt net. Dat zou bijzonder zijn. Ja. Het is een beetje een goedmakertje namelijk, vanwege het Eurovisie Songfestival, wat natuurlijk Vlinier wie en bij Joost Klein net Muidwam mocht. Nou, dit is eigenlijk een beetje een goedmakertje daarvoor. Is er nog iets waarvan Jum zeggen van, des joch ik naar u als die muzikant, die Nederlandse band of zangeres komt? Joost Klein zelfs dan. Tuurlijk. Zelfs, ja. Zo, die komt. Die mag er komen. Ja, ik denk het wel. Want er is Ingen, Hazesijn, er komt Ingen. Ik dacht Jannes, maar... Jannes, is dat degene waar jij naar uitkijkt? Nou, die gaat binnenkort, eind dit jaar volgens mij ook grote optredens doen. Dus daar ben ik wel bij. Dat is toch een beetje Drenthe, hè? Dit is, Ja, Ja, sorry. mooi. Dat moet ik wel toegeven. Ja.